Hallo mensen en welkom bij de 10e aflevering van de Geniale S&P. Ik had echt niet verwacht dat ik hier zou staan met al deze stuff in mijn huis op de 10e aflevering. Dat was heel anders, een andere serie, maar zo, omdat we nu anders opnemen en zo. En vandaag wordt de huisbuilding episode. Maar ik wil eerst nog iets anders gaan doen, iets kleins. Het wordt echt de huisbuilding episode. Mijn boot is niet weggegaan. Ze hebben de bootglitch gepatcht. Wat een fantastische manier om de 10e aflevering te beginnen. Maar ik ga eerst heel veel kelp vormen. Want kelp kun je ook in een composter doen. En natuurlijk, ik denk niet dat kelp heel veel gaat bijgeven. Oh nee. Dat kelp heel veel gaat bijgeven. Maar je krijgt er zoveel van. Je moet eigenlijk een automatische kelp vorm gaan maken. Dat je waarschijnlijk super makkelijk in compost gaat geraken. Ik durf eigenlijk op te wedden dat kelp super slecht is in een composter, maar gewoon omdat je er zoveel van krijgt en het zo makkelijk is om te verzamelen, ga ik gewoon even zorgen dat ik hier een inventory vol met kelp heb. En als ik thuis kom, dan gaat het allemaal in de composter. Ik ben terug thuis en we gaan meteen een mending boekje kopen. En wat ik ook heb, maar kijk ze doen dan. De farmers zijn de hele tijd. Kijk! Ik heb er nogal één moeten buiten laten. Die is daar aan het rondlopen. Ik moet de farmers echt gaan opsluiten. Dit kan echt niet meer verder zo. Of ik moet hen gewoon geen crops geven om te farmen. Dat mag gewoon niet. Want anders gebeurt er dit. Oh, echt waar. Ik ga een oplossing verzoeken. En wat ik nu ook wil tonen is, want ik had het eigenlijk allemaal getoond, maar mijn microfoon was nog gedempt, want ik ben super slim. Wat ik ook wil tonen was dat ik alle kelp nu in de compost heb gestoken. Maar waarom heb ik dus al dat compost nodig? Waarom zit ik dat zo hard te farmen? Ik wil ook heel graag een grote bessenfarm, dat is ook hele goede compost. Kijk, dat zit hier allemaal te grinden voor compost. Dus super nice. Maar hier, daarom heb ik zo de bruin, hier heb ik heel veel bomen gevormd. En daarom, ik heb ook heel veel saplings zoals je ziet. En daarom. En die krijg ik, daarom wil ik zoveel compost. Zoveel bone meal. Zodat ik dat allemaal kan laten groeien. En dat ik heel veel hout heb. En de helft gaat aan het huis. En de helft gaat aan de fletjes. Dus we gaan nu een hele lange hakzaag doen. En ik weet dat het lelijk gaat zijn. Maar ik denk echt wel dat ik die crops moet weghalen bij de farmers. Of anders gaan alle bedden worden ingenomen door de farmer babies. En daar heb ik geen zin in. Oké, we hebben een hele hoop hout verzameld. En dit. Wacht, hoe moet ik dit het eerlijkste verdelen? Weet je wat? Ik ga gewoon dit houden voor de fletchers. En dit voor het huis, want ik heb hier ook nog een stack in. Zeker heb ik die ook voor het huis. Ik ben echt benieuwd hoeveel stuff we hiervan gaan krijgen voor de fletchers. Ik denk dat we twee fletchers gaan kunnen uitverkopen. En ik denk misschien twee fletchers voor zoveel hout. Dat is echt heel duur. Geloof mij maar. Oh, kan deze stokken kunnen er niet meer bij, zeker. Oké. En ik hou echt van die bomen vormen. Want saplings is geen probleem. Het enige wat misschien. Ja, ijzer, ja. Pff, een beetje een probleem. En bone meal, jawel. Want de. Bone meal. Ja, je gaat er wel snel door, hoor. Oké. Oké, psych. We kunnen ze alle drie uitverkopen met het hout. Super hard. Let's go. En hier kunnen we nog lang mee gaan uitverkopen, precies. Oké, nee, ik denk het niet. Ik heb wel XP. Alles wordt lekker gemend. Wat stokken bijmaken. Die zijn altijd niet uitverkocht. Dus we gaan nog wat stokken bijmaken. Voilà, hij is uitverkocht. Fantastisch, kijk de XP. Ik ga even zien dat ik alles heb opgepakt. Ja, kijk. Oh, dit heb ik nog niet opgepakt. Ik wil echt zeker zijn dat ik alles heb opgepakt. Fantastisch. Ik hou van Fletchers. Oh, en we zijn ook level 30, dus we kunnen zwaar waarschijnlijk chanten. Maar we hebben nu weer genoeg voor een mending boekje. Oh, let's go, Fletchers. Dit is waarom Fletchers geweldig zijn, man. Voordat ik aan het huis ga beginnen. Ik ga mijn axe denk ik enchanten, want nu ik weet dat ik zoveel money kan verdienen met hout.
Sharpness 4, Unbreaking 3, Fortune 3, Efficiency 4. Wat een goede ex! Dit is misschien wel een van de beste exes die je kunt krijgen daarvan. Ik had eigenlijk liever Silktus gehad, maar dat kan me echt niet meer schelen. Wat een ex, nu kan ik ze heel hard gaan farmen. Ik moet denk ik gewoon nog ergens een grote beste farm gaan maken ofzo, want ik heb meer compost nodig. Oké, we zijn rijk. We zijn rijk. Met die ex, met die fletjes, smeldenhout. Oh, ik ben echt blij. Oké, maar wat nu het plan is, we gaan over naar fase 3 van het huis bouwen. En dat is nog het topdak erop gaan zetten. Dat is niet echt het dak, maar we hebben nu 1 verdieping, 2 verdieping. Komt nog zo een dakverdieping, hè? Je kent dat wel. Dus, hop, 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 hop. Volgende mening boekje gaat naar mijn ex, 100%. Let's get it. Was alle logs? Ja. Oké. Waarom heb ik mijn ex hierin gestopt? Hier ook niet. Let's get to building. Oké. Het gaat goed met de house building. Dus kijk, ziet je nu wat ik bedoelde met nog een laagje bovenop? Dat heb ik nu gemaakt. Ja. Laat even de netherite dingen zijn, want die heb ik nog altijd nog niet weggehaald. Wacht, die kunnen we vooraf weghalen. Voilà. Dus. Ik weet eigenlijk niet of de vorige clip van mijn bijl audio had. Dat ga ik ze niet even zien, maar ik denk van wel. En als dat niet zo is, ja, dan had je gewoon gezien dat ik nu deze supercoole bijl heb. En ik zit nu daar, dus ik moet gewoon nog dat afmaken. En dan kunnen we eigenlijk al gaan beginnen aan iets gedetailleerde dingen. Maar de reden waarom deze clip echt starten is... De Fletchers hebben gerestockt. Dus deze dingen moeten in de composter. Waarom heb ik sweetberries? Daar moet ik ook zo graag een grote sweetberry voor maken. Dat is gewoon... Dat gaat mij zoveel compost opleveren. Oké, jij gaat even hier. Die gebruik ik als dingenblok. Kom hier uit. Wij gaan nog eens mooi iets verdienen met de Fletchers. Let's go. Nu moet ik gewoon nog het huisje maken. Met protection 4 en unbreaking 3 en stuff. En dan zijn we golden voor het armor. Maar kijk hoeveel dat repair, die Fletchers. En ze hebben hun prijs nog niet opgeslagen. Dus dat is ook nice. Ik weet niet of ik niet... Nee. Ik kan ze nooit helemaal gaan uitverkopen. Maar ik kan tenminste toch een beetje gaan verkopen. Maar dat is zo sterk om hier op die trap te gaan staan als dat XP, hè. Ah. En de tweede. En hier XP. Ah, oh, let's get it. Ik denk dat nu alles vol is. Ja. Sorry, geen sokken voor jou vandaag. En als je het nog niet weet, Fletchers hebben hele goede enchantments. Trades ook nog. Zoals bijvoorbeeld flint en draad. En als je die dan cured, dan is dat 1 flint is 1 emerald. 1 draad is 1 emerald. 1 stok is 1 emerald. En dan, ja, dan begint de monies echt binnen te rollen. Oké, ik ga nu verder naar het huis. Nee, weet je wat? Ik ga eerst de farms doen. Composter. Nog een beetje monies verdienen. En dan ga ik verder naar het huis. Oké, de farms zijn verkocht en gecomposteerd. En verdieping 3, dus de dakverdieping, allez, is af. Kan ik eigenlijk niet zeggen. Het skelet ervan is er. Dus nu ga ik verder, maar ik denk dat het trap gaat zijn. Want ja, het hele interieur moet ook nog gaan gebeuren. Dus dat wordt nog een heel zootje. We moeten even de emeralds erbij pakken. En de lapis lazuli. Ik ga zien wat ik op mijn schop kan krijgen. En het is... Nee, ik heb vrolijk... Ik heb een super goede schop gekregen. Unbreaking 3, Fortune 3, Efficiency 4. En mijn domme hoofd heeft mijn Iron Shovel enchanted. Echt waar. Ik wou nog een mending boekje gaan kopen, hè, maar nu moet ik me niet terug gaan wachten dat ik level 30 ben. Hè. Oh, echt waar, hè. Ik had nog zo'n... Als ik die enchantment had gekregen, had ik mijn diamond schop, hè.
Ik ga even zien wat ik zou krijgen als ik een diamond schop had gedaan. Allee, toch één enchantment. Oh, stuk, dat is goed. Fortune 3, efficiëntie 4, omrekening 3. Oh, ik nog ook nog zo'n goede schop als ik die gewoon op mijn diamond schop heb gezet. Ach ja, zo erg is het niet. Ik ga verder naar huis. Oké, ik heb deze trap hier gemaakt. En deze verdieping moet ik maken met oak planks. En ik heb net een bijna een stekkie oak logs gemaakt. Dus dat is wel een goed idee. Goed idee, wat zit ik er om te zeggen? Dus dat gaat wel makkelijk. Hier stond een enchantment table. Ik heb die hier gezet. Maar, dit blokkeerde dan. Ik ga nog zien waar dat ik die kan zetten. Want ik wil die eigenlijk liever hierboven, want hierboven ga ik veel meer ruimte hebben. Want nu lijkt het echt alsof het huis super klein is, want hier heb ik echt geen ruimte als dit ook nog tuin wordt en zo. Maar dit is gewoon het grondverdiep. Want ik heb deze verdiep wordt helemaal dingen. En de bovenste verdiepingen, ja, dat wordt ook nog wel... het dakverdiep is ook nog wel redelijk veel ruimte. Ik wil eigenlijk mijn schop enchanten, liefst. Maar ik heb al gezien dat ik daar sowieso silk dus voor krijg. Dus ik denk dat ik mijn zwaard nog eens ga enchanten. Want nog bij 2 gewoon, dat is echt heel slecht. En de rest van mijn armor, dat komt nog als ik dat huis heb gemaakt met Protection 4 en Unbreaking 3. Maar dat ga ik volgende aflevering doen. Oké, alsjeblieft, geef mij een goede enchant. Gewoon iets met flame, ik mis echt flame. Fire respect. Smite 4, Unbreaking 3. Het is nog niet zo heel slecht. Het is beter dan Knockback 2. Veel beter dan Knockback 2. Voor mensen die niet weten, Smite is net zoals Sharpness, maar dan met dingen die ondood zijn. De zombies en zo. En bijvoorbeeld niet met deze creeper. We killen nog altijd. We zijn gangster. Oké, ik ga nu het plafond maken van het eerste verdiep en de vloer van het tweede verdiep. Oké. Veel veranderd. Voordat we aan dit hier gaan, gaan we eerst dit hier eens kijken. Dus hier is de vloer. Dit heb ik nog opengelaten, want ik denk dat ik dit misschien één blokje hoger ga zetten dan normaal. En dan maak ik dan hier mijn kamer en daar een enchantment room. Dat moet ik nog zien. En hier onder de trap zijn er nu kamers. Dus een kleintje maar ik weet nog niet wat ik hier ga indoen. Misschien kan ik hier zo mijn oors in doen en daar mijn goede stuff. Of iets totaal anders, ik weet nog niet, maar hier heb ik dus nu 2 leuke kamers. Kunnen ook gewoon logeerkamers zijn. En dit, dat is gewoon, ja, de muren. Dus, heel veranderd. Ik ben even heel veel vooruit gegaan. Zoals je ziet. Maar er is nog zoveel werk aan het huis. We zijn nu pas eigenlijk... We zijn nog lang niet in de helft. Maar ik ben wel al blij dat we al zoveel progress hebben gemaakt. Ja, we zullen ook nog wel een plaatje vinden voor Nizea. En zijn 2 andere vrienden. Maar ik denk dat ik me nu ga bezighouden met de vormen. Want de aardappelen zijn zo goed als klaar. Die van achter hier, hè, die groeien nooit. Die groeien altijd een beetje trager. Dus die groeien wel, maar gewoon een beetje trager. Mijn tarwe is klaar. Mijn wortels, mijn wortels nog niet. Mijn bessen, en ik moet de koeien nog eens gaan breeden. En mijn beetroot is klaar. Dus we gaan nog even een heuse vorming houden. En ik moet het dak er nog eens schoon gaan maken met mijn bijl. Oh, ik heb echt een spraakprobleem. Oké. We hebben alles verkocht. Voor 24 emeralds. Ik weet niet waarom die wortelmanden ineens zo weinig houden. Die had blijkbaar nog niet eens gerestockt. Dus dat moet hij wel dringend gaan doen. Want nu worden al die sappige wortels compost. Over compost gesproken. Het is niet min. Zou ik... Ik ga er nog alles in doen. Kijk het compost gaan. Oké, nee. Ik ga de wortels toch zeven. Ik ga de stekwortels zeven. De rest mag allemaal composteren. Ik wil nog even zeggen, voordat ik verder ga met het huis. Sorry dat ik eigenlijk zo weinig clips opneem van alles. Maar ik wil echt veel vooruitgang maken met het huis. In 1 aflevering tijd. Dat we daar niet meer zo heel meer een aflevering moeten aan zitten. Dus ja, daarom ben ik het zo een beetje aan het doen. Maar de volgende aflevering zal ik wel meer clips opnemen. Want dan doe ik ook andere dingen en stuff. Emeralds. Misschien moet ik met emeralds maar gaan rekenen in blokken.
15 ammo blokken en 8 ammo's heb ik. Is misschien wel beter om te doen. Dan kan ik het ook zo doen, zoals de rest. Dan past dat normaal perfect. Voilà, en die wortels die mogen dan hierin. Oké, veranderingen, veranderingen, veranderingen. Ik heb hier dat hier toegevoegd als decoratie. En ik heb dus, zoals ik al had gezegd, dit hier met 1 blok verhoogd. Ook aan de andere kant. Dus als ik hier nu ga slapen of zo, dan heb ik echt een mooie view op de village. En beneden heb ik de ingang gemaakt naar zo de kleine farmpies. Naar de kleine tuin. Zo ziet het er aan deze kant. Zo ziet het eruit. Aan deze kant en zo aan deze kant. Hier zitten de honden. Dus die moet ik misschien nog gaan verplaatsen als ik daar echt een farm in ga zetten. Ik spreek hem, ik ben level 13, dan gaan we... ik wil eigenlijk wachten level 31, want dan kan ik mijn schop level 1 enchanten. Dan refresht al die zijn enchantments. Dan ga ik level 3 enchanten, want ik wil eigenlijk geen silkage. Zo ziet het er nu op dit moment uit. Ik ben er, op dit moment ben ik er heel blij mee welke progressie we deze aflevering al hebben gemaakt. Oké, ik ben level 31, dus goed, dat betekent dubbele enchant voor de schop. Ik heb die hier gelegd. Lapis lazuli. Voilà. En mijn chant helemaal staat buiten. Ah, mysterie, mysterie. Oké, eerst een level 1 enchantment. Zijn we nu level 30. En dan grinden we die enchantment er meteen af. Zo, en dan nu hoop op dezelfde enchantment als wat ik gekregen op mijn ijzeren schop. Dat is zo dom dat ik dat heb gedaan. Hey, nice. Upbreaking 3, fortune 3, efficiëntie 4. I'll take that. We hebben wel geluk met enchantments, hè. Nu moet hier nog een mening op en hier nog een mening op. En dan, ja, mijn zwaardje. Daar spreken we niet over. Dat is een klein beetje de underdog geworden. Van boven ben ik ook, deze enderpearl ga ik hier even zetten. Boven ben ik ook al progressie aan het maken. Ik ben nu bezig. Ik heb nu hier ladders gezet. En ik ben nu bezig aan de vloer voor de zolder. Daar ben ik ook even weg geweest. Om oaklogs te verzamelen. En daar heb ik dan ook die XP gegrind. Hier heb je echt wel een mooie view over alles. Dus nu gaan we verder met het zolderdak. En dan zie ik jullie wel wanneer dit af is. Ik heb met mijn... miljonair emeralds. Ik heb er nog hoeveel over? Oh wacht, ik heb ze nog niet teruggezet. Ik heb nog een stack en 7 over. Is nog altijd wel redelijk veel. En ik heb 2 mendingboekjes gekocht. Voor natuurlijk op mijn pijl. Oh, kijk dan naar die enchantments. En op mijn schop. En ik denk niet dat ik ooit eens aan mijn schop ga veranderen. Want efficiëntie 4 is al genoeg om dirt en gravel en zand... een klein, al de schop dingen eigenlijk, om dat te instaminen. Dus eigenlijk is mijn schop buiten Netherite nu gewoon compleet. En negeer de gouden helmen. Ik had geen iron armor meer gemaakt, dus dat gaan we nu doen. En dan... ik ga het er dus niet enchanten aan, want ik ga het gewoon weggooien. En dan gaan we verder... oh, guy met drietand. Dat was een snelle kill. We hebben nog een drietand erbij. Let's get it. De hoeveelste? Wacht even, naar 18, 17, 16, 15, 14 de drietand. Woe! En nu gaan we hout pakken en nu gaan we eindelijk verder met het zolderdak. Voilà, dat is ook al wel klaar. Ik zal het jullie tonen. Dit is hier de vloer van de dingen. En trouwens deze hier. Deze rare ook trapdoors die uitsteken, als oftewel dat er een ladder om zit. Maar al de rest is gewoon dat ik er een lantaarn vanaf hier kan opplaatsen. Kijk, zo. Kan ik zo de lantaarn zetten. Dus dan hebben we ook wel verlichting hierin. Maar nu gaan we verder met de openingsingang. De openingsingang. Met de opening of met de ingang. Dus we gaan hier een mooie entree maken. Ik weet het, het ziet er een beetje raar uit met deze kale aarde hier. Want ik moet nog helemaal rondgaan als ik genoeg aarde heb.
Maar dat is eigenlijk een klein detail. En natuurlijk moet het gras moet ook nog groeien. Hè. Dus ja, we hebben echt heel veel progressie gemaakt op het huis. En ik denk dat we de volgende aflevering even laten chillen. En dan de aflevering daarna gaan er weer grote veranderingen gebeuren. Ik ben al zeker blij dat we deze aflevering hebben gedaan. Maar eigenlijk, ik weet nog niet eens. Ik denk nog niet eens dat we klaar zijn met de aflevering. Want ik weet ook niet hoe lang de aflevering al duurt. Ik ga ze niet zien. Ik ga nog een hele hoop farmen doen. Farming doen. Want de sugarcane farm is zo goed als klaar. Ik snap ook niet waarom die sugarcane nooit groeit. Ik denk omdat ik er zo net te ver weg ben. Ik weet het, dat is een beetje raar. Maar dit is klaar. De tarwe. De aardappelen. De wortels. Heel veel bessen zijn erbij gegroeid. En ook de bieten. Dus het wordt weer tijd om wat monies te gaan maken en wat compost te gaan maken. Alles wat ik kon verkopen heb ik verkocht. En dan komen we hier op 38 emeralds voor een side money making ding. Is dat wel veel. En nu gaat al de rest in de composter. Bye bye. En ik moet ook nog eens gooien gaan bieden. Oh, dit wordt echt veel compost. De volgende aflevering wordt zo 100% gestart. Maar dan ik weet niet hoe harde stokken grinden. Het is maar dat ik het weet. Ik ga zoveel hout hakken, niet meer normaal. Ik ga zoveel hout hakken dat ook al gaan ze een prijs opslaan naar een stekstok dat ik het altijd ga kunnen betalen. Huh. Blijkbaar hebben we nog veel tijd, alleen veel tijd. Dus we gaan nog de echte ingang maken. Dus niet meer de entree, maar de echte deur. En ik hoop dat we daarna, als er nog tijd over is in deze aflevering, aan de ramen gaan beginnen. Want dan gaat het eigenlijk pas echt beginnen te voelen als een huis. Het lijkt eigenlijk nog altijd op een bouwwerf gewoon of zo. Kijk dan. Als ik hier allemaal ramen kan zetten, dan gaat dat zo nice. Dan gaat dat er zo nice uitzien. Maar nu de deur. De entree ziet er best wel goed uit. Alleen ben ik achter één ding gekomen. De tutorial die ik aan het volgen ben, grotendeels toch, die is gemaakt in Java. En in Java kun je lanterns hangen aan trapdoors. En ik ben aangekomen in Bedrock niet. Dus ik heb deze dingen moeten vervangen in slabs. Maar dat betekent ook dat ik deze dingen zou moeten vervangen in slabs. Want hier kan ik dus ook geen lantaarns aan hangen. Waar ik dus eerst bedoeld voor had, om monsters nearby. Weet je wat, dan ga ik gewoon mijn video afsluiten als het donker is. Dit was een beetje een korte video als normaal. Maar dat komt puur. Niet omdat ik lui ben, dat komt puur. Omdat ik het niet leuk vond om zoveel te laten tonen van het huis dat ik bouw. Ik heb eigenlijk letterlijk niks getoond. Want dit is gewoon saai. Dit wilt je niet zien. Maar en Allee, dit zult je wel zien in deze video. Maar niet als ik het huis bouw. Zo bedoel ik het. Dus ik ben heel blij wat we vandaag hebben gedaan. We hebben vandaag de entree gemaakt. We hebben vandaag de deuren gemaakt naar het farmgebied, ze allebei. We hebben de trap gemaakt, twee hokjes, bezemkasten langs het dingen. We hebben hier een hele vloer gemaakt, samen met dit. En we hebben boven de hele vloer gemaakt, waar gewoon nog een paar kleine veranderingen moeten doen. En dat is deze dingen hier. Ik ben heel blij en ik hoop dat jij dat ook bent. En wat er morgen op het programma staat, is een huis maken voor die drie villagers die ik al zo vaak heb opgenoemd. Die toren eindelijk afmaken. En ook het belangrijkste van allemaal. Boom, boom, boom. Een creeper deed mee. Ik zei boom, boom, boom en ik land en er staat gewoon een creeper voor mijn neus. Voilà. En het belangrijkste van allemaal hier. Fences zetten. En nu ga ik maar snel de video afsluiten. En snel naar binnen voordat er weer een creeper afsluit. Voordat de creeper mijn leven afsluit. Doei doei!